Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Ah, maar wassen. Mijn keel doet een beetje zeer, mijn pannen staan met de ralinetten. Maar goed, wat, we zijn rood wat we moesten doen en dat is een dolfinarium. Ik kan hier zo is je beest, nee. Het zit hier van alles en nog wat. Hier zijn frisbeevissen, of wat je het ook wel noemt. Haien, dolfin, weet ik het nog wat. En je moet dat strelen, denk ik. Dat er moet dat strelen. Streelt dat een keer? Als je een beetje dicht komt. Oh, springt erin. Ja, dat is wat je beest met mijn kiezen. En hier ligt weer te chill. Kijk dan die hier gaan. Ja, ze biedt tegen mijn vinger. Oh, streel dan. Oh. Ja, dat is zo echt vies. Kijk. En hier is het ding. Hopla, en die komt ook in dat zijn ze. Jij is lekker aan het lachen naar Roes, al is dat. Kijk. Het is waait, hè? Nou, dat zag er natuurlijk ontzettend leuk uit, maar echt snel, dat is het niet. Nou, gelukkig heeft Tutu hier zulke grote vinnen die ze onder haar lichaam kan plaatsen. Hierdoor kan ze lopen en rennen over het strand, maar ze kan hier nog iets mee. Heel handig is het als je kan klimmen op de rotsstranden van Californië. En Tutu kan dat ook. Nou, Tutu kan dat ook wel even voordoen voor ons. Tutu vindt het een beetje spannend. Nou, ze zou het even laten zien. Nou, dat ging al heel erg snel. Maar wat gaat er nog sneller dan omhoog? Dat is natuurlijk omlaag. Zou ik er even laten springen? Hier in het water zijn de dieren. Waar is hij dan? Weten jullie waar hij is? Boven? Oh, daar is hij. Dames en heren, jongens en meisjes, Finley. Of gelijk het eerste verschil, maar kan je gelijk al even zien. Nou heb ik jullie net al meer verteld.
laten we